Wat vies toch van alle wijn die je binnen? Mooi. En is dit leuk om te doen? Ja. Waarom is dit leuk? Nou, dan ga ik er steeds wel mooi in zitten. Dan ga ik er heel mooi in zitten. En hoe komt ze onder dit mooie pak? Nou, mijn man die had een neef van die Elia. Wat is er met jou aan? Ik zit opsluiten. Waarom dat? Week na maat gewoon. Ben je de boef van het dorp? Zo'n beetje hoor, ja. Dat lijkt me benauwd in het hokje. Afval. Eigenlijk die er nog een oor, maar alleen nog ja, die doet nou net met mij. Dus een van de boeven is al ontsnapt? Nou, eerder buikpijnen. Ik zeg, ik kom je boeven om erin. Dan moet je maar even achterover. En wie zit er aan die peel? Want je hebt in je Facebook. Ja, dat is de cowboy. En ik in haar zitten. Wat is er met jou gebeurd? Weet ik eigenlijk niet. Ik denk dat ik Delsleen ben. Nou, dit is ik wel wat. Het zou niet gebeuren dat pakt. Alle dingen die binnen je vrij ontroendraven en dat is het tweeërst. Ja, is het eerlijk. En wanneer mooiste verruut of moest er de hele nacht die zitten blijven? Ja, de hele nacht. Hou je midden alsjeblieft. Doei. En wat ben je dan? Ik ben waar we aan staan, hè. Dit is de Bentek Boys zijn hier altijd, hè. In het dorp. Ja. Een praatje, nou, dan gaan we naar huis. Ja. En je bent in de Bentex Boys. Dat ben normaal volle mee, hè? Alleen op vrijdag, hè. Ik werk 4 overdagen en vrijdag ben vrijdag. En wat voor werk doe je dan? Ik werk bij Kaparen, hè, in een plantsoen. Oké. Ja, dan hoeft net zo volle te doen, hè. Dat is net druk een meisje. Als ik wat jonger weer, dan moet er altijd wat ook strijden maken wie me nog niet meer. Nou, ik mag nu naar 20 december en dan is dit ook weer gebeurd. Dan zit ik weer thuis. En dan? Dan zit ik gewoon weer bij sociale dienst. Maar nou, ik werk er 2 jaar en dan mag ik weer uit. Oh. Want ik ben keurig en al, maar ik weet er goed voor Kaparen, zeg je. Oh. Ik kom net in aanmerking voor een indicatie. Oh. Ja, droog. Ja. En je dat weer? Ja, hij dat weer. Ja, toen zit ik niet zo lang, hè, maar ja, wat door. Ja, ik ben al. En ik solliciteer ook wel, maar jongen, ik krijg nergens geen werk, ik ben door. Ja. Dus de regentering? Ja. Nee, ik ben zo'n 40, daar komt net weer aan het werk, joh. Nee. Nee. Nee, dan is het gebeurd. En dan moet je maar een mooie hobby bedenken. Ja. Bier drinken, hè. Dat is jouw hobby? Ja, ik vrij ben hoor. En dan komt het toch niet goed? Nee, maar net zo vol. Ja, weekend wel. Meer in de week kom ik er net aan, maar ze hebben vreed staat hier snel, nou, dan krijg ik mijn bosje bier hoor. Je kan ik wel wat opzetten, zeg. Ja. Zij hou je hier natuur schoon ik wat in de gaten? Nou, natuurlijk gewoon nog net in de gaten, nee. Nee? Nee. Wat je voorbij niet? Oh ja, mooie vrouw hoor, ja boe. Oh. Ja, wat.